keer worden ze aangeplakt als plannen om te trouwen. Daar op het gemeentehuis, daar waren ze te zien. Maar natuurlijk op een zondag, dag van mis en rust, in de maand september van 1817. Meer donners, weer zien geen lu van pen en papier, strepen enkel weer niet trekken, maar waarvoor is in ons zakken. De donners bekeek zich dat goed, hij controleert papieren. Geboortebewijs nummer 1 en ook nummer 2. Ze bleken gans in orde te zien, geen vulken aan de loop. Niks dingen, ja, meer in de weg. Wir sehen